Wie een klein jongske, een klein manneke, geboren tegenover het kasteel, altijd gewoond in de kasteelstraat tegenover het kasteel. Zat ik altijd op de kasteelsmuur. Neven het poortgebouw is een halve runding en ik zit er lekker in liggen. Dus ik ging er altijd, ook als klein kind al, lekker liggen op de muur zo. Een beetje naar de zon loeren, een beetje druimen. Dat iedere dag terugkomen bij de poort, tegen de poort op staan of op de muur zitten, ja, dat ben ik mijn hele leven blijven doen. Dus ik heb ook altijd gezegd, degene wat het meeste naar het kasteel heeft geloerd, die heeft het uiteindelijk voor €1 gekocht. Dus dat kasteel was altijd ja, een droom geweest. Zo van, als kind loerde ik goed door het raam en dan kon ik naar het kasteel en dan dacht ik altijd, wat een imposant gebouw. Toen heb ik op enig moment samen met mijn vrouw dat kasteel gekocht. Dus wie we bij de notaris waren, heeft mijn vrouw de euro uit de beurs gehaald, de euro neergelegd en we hebben kasteel Borghamen dus twee gekocht. Het kasteel is altijd mijn ambitie geweest om de Noord te bezitten, maar voor wat te bezitten, om het te restaureren. Het uiteindelijke doel is, net als het Limburgs Museum in Venlo, om een stukje museale beleving te hebben van een kasteel, zoals dat uit heeft gezien in de laatste van de 19e eeuw. En die sfeer terug creëren wie dat toen was, dat is eigenlijk het doel. Dit project kan zich niet alleen doen. Allereerst hebben ze een gans team om zich heen nodig. En dat team dat begon in eerste instantie met de goede contacten met provincie, gemeente, Rijksdienst, voorzien met van allerlei vaktechnische lui die ons helpen. Van schilders, stucadoors, timmerlui, voorzien met een ganse bende vrijwilligers. En die mix, daar heeft hij gewerkt. Dat geeft ja, heel veel goed gevoel. Een van de mooiste ruimtes in het kasteel is natuurlijk de stallen. De stallen hebben natuurlijk voor mij een bijzondere betekenis. Mijn opa is natuurlijk stalknecht geweest, kasteel Borghamen. Hij heeft rondgelopen en die is toen in de stallen gaan werken. En die stallen en die route, mijn opa heeft al geslopen, dat is een ongelooflijke verbinding. Wie geweldig is het wat ze zonder veel geld, met ja, een beetje kennis, wat ze kind bereiken door te zetten. Ja, lui zeggen altijd een levenswerk, maar dat kan ook niet anders. Want ze zei aan het begin, ze zijn altijd ermee bezig. Ook wel een beetje een eerbetoon aan opa.